Pardon, is dit de juiste gate voor mijn vlucht? Ja, hier vertrekt uw vlucht. Weet u wanneer het boorden begint? Het start over korte tijd. Moet ik mijn ID klaarhouden? Ja, houd hem alstublieft bij de hand. Wordt hier een omroep gedaan? Ja, meestal komt zometeen info. Mag ik mijn handbagage hier neerzetten? Ja, zet het gewoon naast uw stoel. Zijn er toiletten in de buurt? Ja, direct om de hoek. Waar kan ik iets te drinken kopen? In het kleine winkeltje recht tegenover. Is dit gebied altijd zo vol? Ja, veel passagiers wachten hier. Zijn er zitplaatsen bij het raam? Ja, daarachter langs de glazen wand. Mag ik bellen terwijl ik wacht? Ja, dat is hier toegestaan. Wordt het vluchtschema vaak gewijzigd? Soms zijn er kleine wijzigingen. Moet ik van tevoren iets invullen? Nee, alles is al geregeld. Komen hier veel internationale vluchten aan? Ja, dit gebied staat daarvoor bekend. Kan ik al naar de vliegtuigdeur gaan? Wacht alstublieft op de omroep. Is mijn stoel in het vliegtuig makkelijk te vinden? Ja, de borden zijn heel duidelijk.